Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator, en wij nodigen mensen uit in de studio met passie. En deze keer passie voor performance. En wat dat inhoudt, dat zal iemand zelf toelichten. Met wie heb ik het genoegen? Hoi Jan, mijn naam is Tel Damen en ik houd me bezig met van alles op en om het podium. Vooral op het podium eigenlijk. Ja. Kindervoorstellingen, ik speel ook als singer-songwriter voor volwassenen. En daarnaast teken ik, dus illustraties. Nou, dat is een hele mond vol natuurlijk. Zeker weten. We gaan het nog niet over jouw opleiding hebben, we gaan het hebben over nu. Ja. En we hebben 7 fragmenten geselecteerd. En wil jij het eerste fragment even toelichten? Ja, dat is natuurlijk een beetje in den beginnen. Ja. Want ik ben pas... Nou, meestal beginnen kinderen al op wat jongere leeftijd een instrument te spelen, maar bij mij is dat allemaal wat later gekomen. Ik ben vanaf mijn 16e ben ik begonnen met gitaar spelen en dat werd al vrij snel toen ik die eerste akkoorden onder de knie had en daar in de stages in het onderwijs die ik liep wel wat liedjes mee begon te schrijven, werd het al vrij snel ook een elektrische gitaar. En de muzieksmaak die ik had en nog steeds heb, ligt toch in het wat rauwere werk. Oh. Dus de punk en de metal. En daar heb ik ook al wat bands in gehad. En daar schreef ik de teksten en de nummers voor. En ik was altijd van de zangpartijen en de gitaar. Ja. En het leek me leuk om daar als een voortraject een klein stukje van te laten horen. Met name voor het contrast van wat ik nu hoofdzakelijk doe. We gaan ervan genieten. Goed. The son of one of our daughters is coming out your throat. Cross by Stella and Nelson, just speak about all day long. Flat rap, flat rap, flat rap. Just got it. Nou, dat was inderdaad punk metal. Andere koek, hè? En door wie heb je daar laten inspireren? Of Nou, dat zijn gewoon de bands die ik toen luisterde, de muziekstijl die ik toen en nog steeds heel graag luister. Ah, ja. Dus ja, dat is dan ook meteen de inspiratie wat je zelf gaat maken. En dat waren dan vaak teksten in het licht occulte, in de middeleeuwse sfeer en ook in de... Ja. Nou, een beetje in die geest, zeg maar. En de punknummers, dat was natuurlijk tegen alles waar je tegenaan kan schoppen. Maar Tegen het gezag onder andere. tegen het gezag Tuurlijk, en hoort erbij. tegen flink anti-Amerika enzovoort. Ja. Dus, Ja. Goed, en natuurlijk, die sentimenten zijn nooit helemaal uitgedoofd. Die zitten er nog steeds. Ja. Maar die komen tegenwoordig iets gestroomlijnder naar buiten. Oh ja. Wat ik wel zelf heel leuk vind is dat de muziekstijlen, dat die nog steeds wel voor de goede verstaander doorklinken in de nummers die er af en toe bij zitten die ik schrijf. Er zitten nog steeds wel duidelijke punk en metal invloeden in de liedjes die ik... En wat eigenlijk zelfs zo is dat het hele genre kinderliedjes, dat bijna op dezelfde manier geschreven wordt muzikaal gezien als punk. Nummers, allemaal met een bepaalde eenvoud en opzet van akkoordenschema's. En dat vind ik ook wel heel lekker. En ook niet helemaal onlogisch dat ik dus van beide hou. Nou, ik wist dat niet, maar mij klinkt het heel logisch in de oren. Ja. Zullen we naar het volgende gaan? Prima, is goed. Even kijken, wat is het volgende eigenlijk? Oh, het volgende fragment bedoel ik. Ja, Nou, sorry. moet ik even een klein beetje inleiden dan? Ja, natuurlijk. De kindervoorstellingen die ik speel, die zijn altijd ik speel altijd alles alleen eigenlijk. Ik schrijf alles alleen, ik maak alles alleen. Het liefst maak ik helemaal alles. Dus zowel de teksten als de liedjes, het decor, de attributen die ik gebruik. Het verhaal bedenk ik zelf. Ik zet alles zelf in elkaar. Ik beheer mijn eigen techniek, licht en geluid. Ik bouw mijn eigen theater op. En op die manier speel ik mijn voorstellingen. Maar deze voorstelling is wel met een gezelschap.
En dat is zo gekomen dat ik 2 jaar geleden werd gevraagd door een fanfare uit Vollenhoven, de buurt bij Meppel. Die wilden een voorstelling waarbij jongere kinderen geïnteresseerd worden om ook bij de fanfare te komen. Omdat de terugloop in het ledental daar zo hoog is. Dus echt interactie met de zaal. Precies, dus daar heb ik op hun aanvraag een voorstelling geschreven, waarbij heel erg bedoeld was om te prikkelen, kinderen te prikkelen en dan op ludieke wijze, zeg maar, met humor, ze kennis te laten maken met de verschillende secties, de verschillende onderdelen van een fanfareorkest. En voor mij was dat ook een primeur, omdat ik toen ook de muziek heb geschreven, dus echt voor een volledige fanfare muziek heb geschreven, maar daar had ik helemaal geen kaas van gegeten. Dus hebben we gewoon vol ingestort. Ja. En met hulp van de dirigent die me steeds heeft gezegd van ja, maar dit kan toch echt niet en dit moet je toch echt zo doen en dit kunnen ze onmogelijk spelen. Is dat uiteindelijk toch wel tot iets speelbaars gekomen. Ja. En uit die voorstelling is dit een fragment. Oké, laten we even kijken. Ik ben benieuwd. Vooraan. Zeker weten, ja. En dat was natuurlijk de bedoeling, hè? Dat was zeker de bedoeling, juist om ze actief te betrekken. Dat is ook wat ik heel graag doe, is die interactie met het publiek. Dat maakt voor mij de voorstellingen eigenlijk, die dynamiek die daarin zit, die probeer ik altijd te zoeken. Maar soms vind ik het juist ook heel fijn en heel leuk om helemaal de andere kant op te zoeken. Dus dat je eigenlijk met het meest minimale het maximale effect bereikt. Hier waren natuurlijk zeg maar een hoop toeters en bellen bij betrokken. Maar het volgende fragment is van een onderdeel uit een voorstelling die ik vrij regelmatig speel. En die draait om het eten van chips. Niet meer en niet minder. Goh, we gaan even chippen. Yep. Is ik heel erg voorstel. Ja. Toch? Kort maar krachtig. Nou, Tuil,
dan moet je toch wel even bestraffend toespreken als mijn kleinkinderen dit zien. En dat is nou net het leuke ervan. Dat is het leuke ervan, hè? De kracht van het theater is juist dat hele kleine afgebakende stukje, daar kan en mag alles. Ja. En dat is een heel mooi element, vind ik, om te gebruiken. Dat je eigenlijk het meest gewone tot iets grotesks opblaast. En dan wordt het ineens, het gewone wordt toch ook theater. Ja, en die kinderen die voelen helemaal goed aan. Ja, dit mag eigenlijk niet. Dit kun je niet maken. Zeker niet hè, met een camera erbij en zo. Ja. Geweldig. Ja. Volgende fragment, even toelichten alsjeblieft. Het volgende fragment moet ik even graven. Oh ja, dat gaat eigenlijk juist over die verregaande interactie. En dat is niet alleen dat het publiek op de plaats zit en ontvangt wat ik ze geef, maar dat ik het publiek ook activeer en dat ik ze naar voren haal en op die manier actief betrek bij de voorstelling en ze een eigen rol geeft, waardoor we met een hele gezelschap een voorstelling staan te geven. En het leuke is om het publiek een beetje te plagen, zonder dat ze echt zich voor gek gezet voelen. Ja. Want dat is natuurlijk nooit de bedoeling. Het moet altijd binnen de grenzen blijven van het toelaatbare. Ja. Maar wel een beetje stangen, dat is altijd wel leuk. Ja. En zeker met volwassenen die in het volgende fragment zien. Ja. Nou, die hebben natuurlijk al iets meer incasseringsvermogen. Dus daar kun je dat wel van vragen. Ja, nou, laten we kijken of dat allemaal gelukt is. Ja. Laat die handjes maar wapperen. Steek je klauwen uit je mouwen. Want er is werk op de boerderij. Werk op de boerderij. Werk op de boerderij. Er is werk voor twee. Lekker hakken met die hak. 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 Lekker scheppen met die schep. Lekker scheppen met die schep. Lekker scheppen met die schep. Lekker spitten met die spaat. Spitten met die spaat. Lekker spitten met die spaat. Lekker harken met die hark. Harken met die hark. Harken met die hand. Lekker schoppelen. Lekker schoppelen. Lekker schoppelen. Laat die handjes maar wapperen. Steek je klauwen uit je mouwen. Er is werk op de boerderij. Werk op de boerderij. Hakken met die hak. Lekker hakken met die hak. Scheppen met die schep. Lekker scheppen met die schep. Scheppen met die schep. Lekker spitten met die spa. Spitten met die spa. Spitten met die spa. Harken met die hark. Harken met die hark. Lekker harken met die hark. Schoppelen. Lekker schoppelen. Nou, ieder zijn rol. Zo is het. De meisje met die hoed, die stond al heel nauwgezet te kijken van wanneer ze aan de beurt was. Ja. En iemand anders zegt, oh, nou moet ik straks weer, weet je wel. Ja. Mooi. Ja, wat ik zelf ook het leuke vind, is dat er ook een zekere ongedwongenheid in zit. En dat voelt natuurlijk niet zo, het voelt als gedwongen zijn. Maar of ze nou wel goed doen of niet goed doen, het is allebei goed eigenlijk. Hè? Het gaat om juist de interactie tussen mij en hen. En wat daar gebeurt is eigenlijk altijd goed. En dat vind ik zelf, dat geeft een heel vrij gevoel. Het zijn wat dat betreft bijna soms conceptuele voorstellingen of elementen in zo'n voorstelling. Waarbij eigenlijk het niet draait om de juiste uitvoering, maar gewoon om het hele idee erachter. Ja. En als het publiek dat ook aanvoelt, en dan heb je eigenlijk 3 partijen, het publiek, ikzelf en de mensen die ik actief betrek, zeg maar. En dat samenspel, dat maakt het ontzettend interessant. En ook dat een voorstelling nooit saai wordt voor mezelf. Al speel ik hem 100 keer, 200 keer. Ja. Elke keer heb je ander publiek en pakt die dynamiek net iets anders uit. Ja, en dat is het mooie ervan. Hè. Ja, ik zag je genieten, hè? Ja, zeker. Uiteindelijk heb je de beste plaats, vind ik. Zo is het. Je ziet die spelers die meedoen en het publiek. Ja, maar dat is ook zo. Ik heb zelf ontzettend veel lol in het doen. En als dat weg is, dan moet je ook gewoon stoppen, vind ik, met dit werk. Dit kan alleen maar als je dat werkelijk met bezieling doet. Ja. En ook met heel veel plezier gewoon. En passie, zeker weten. Ja. Zullen we naar het volgende fragment gaan? Want dat is een beetje een ontroerende fragment. Vind ik dat wel. Dat is een voorstelling die ik heb geschreven voor de Kinderboekenweek. Ik schrijf elk jaar een voorstelling in het thema van de Kinderboekenweek. En dit is van de Kinderboekenweek, ik meen uit 2008
18, denk ik. Toen was het thema vriendschap. En toen heb ik een voorstelling geschreven voor de onderbouw. Dat wil zeggen kinderen tussen de 3 en de 8 jaar zo'n beetje. En dat ging over vriendschap. En dat ging dan over een imaginaire vriend, een fantasievriend. En in die voorstelling ben ik mijn fantasievriend kwijtgeraakt. En het fragment wat we gaan zien is het allereerste stuk van de voorstelling, waarbij ik dus mijn publiek, die kinderen, er zitten tussen de 50 en de 100 kinderen, en die zie je niet in beeld, maar je hoort ze wel als je goed luistert, maar je hoort ze eigenlijk, en dat vind ik het mooie, vooral helemaal niet. Omdat ze helemaal mee zijn in de emotie die ik op hen over probeer te brengen, die ik uitstraal, want ik heb ontzettend verdriet, ik ben helemaal ontgoocheld dat mijn vriend ineens weg is. En dan kunnen ze zich ontzettend goed voorstellen en je hoort ze ook, je hoort ze gewoon meeleven. En dat vind ik zelf ook een heel ontroerend fragment. Ze zijn heel verdrietig. Ja. Laten we even kijken. Ik ben een beetje verdrietig. Waarom? Nou, het zit zo. Ik had een vriend, mijn beste vriend. En die heette Koen. Nou, Koentje zei ik altijd, hij is niet zo groot. En we deden eigenlijk wel alles samen. Maar sinds vanmorgen is hij weg. En ja, ik heb hem niet meer gezien en niks meer van hem gehoord en ik weet niet waar hij heen is. Hij is gewoon ineens verdwenen. En dat vind ik echt heel erg. Wacht, ik zet even mijn pet op, dat helpt altijd een beetje. Dat is mijn speciale, ja, een soort troostpet is dat eigenlijk. En als ik dan voel dat de tranen komen, dan, kijk, dan zet ik die op. Ja, zo heb jij een troostpet en heel veel mensen of kinderen ook, die hebben een knuffel. Een knuffel, ja, precies. Ja. Dat is eigenlijk hetzelfde principe, ja, dat is hetzelfde principe, ja. Ja. Zeg, en ja, ik heb ook wel eens gehoord van de rappers. Ja, daar gaat het volgende fragment volgens mij over. Ja, klopt. Ja. Vertel. Ja, dat is een stukje uit een Sinterklaasvoorstelling. Ik speel inmiddels al 10 jaar, geloof ik, speel ik elk jaar ook in de Sinterklaasperiode speel ik voorstellingen. Ook door heel Nederland over dat zijn. En dat zijn altijd ontzettend drukke weken. De kerst- en de Sinterklaasperiode. Ja. Bij uitstek, dan is het echt... dan speel ik soms de ene dag in Friesland, de volgende dag in Limburg, de derde dag in Gelderland en de vierde dag in Amsterdam. En zo scheur ik me dan helemaal verloren. Maar dat is altijd wel, dat geeft ook heel veel energie. Ja. En het fragment dat we zien, dat straks is van een lied daaruit, uit die voorstelling. En dat is de Sintrap, waarbij het in een soort vraag en antwoord, ik op drum stel. En het publiek scandeert dan steeds het antwoord. En wat ik zelf het grappige vind, is dat door de opzet, ook de opstelling, dat ik op gelijke hoogte zit als het publiek, dus niet op een podium in dit geval, dat het publiek, of dat het eigenlijk het geheel de uitstraling krijgt van een soort rockconcert, zeg maar. En dat is uiteindelijk, zoals in het begin hoorde, dat is waar ik een beetje vandaan ben gekomen ooit. En dat geeft ontzettend veel. En dat die kinderen allemaal zo om mij heen drummen. En dat ze dat meeskanderen. En dat ik me helemaal de tering zit te zweten, zo gezegd daar. Dat zijn die elementen die geven ontzettend veel energie. En kijk, dit fragment, af en toe kijk ik het weer eens terug. Omdat ik daar echt zelf ook heel veel energie van nou, laten we eens even kijken. Dus want de rap. Nou, dat was een beetje te laat, hè? Je moet even 1 vuist in de lucht en dan kun je Sinterklaas. Dat lukt beter. Wie heeft de mijker? Wie heeft de topper? Wie heeft de misbaard? Wie heeft de lange baard? Goed zo. Elk jaar is het feest op 5 december. Het begint al met de intocht, half november. De boot komt eraan. Zie je hem al staan? Ook dit, er zijn er 100.000 vitamines. Wie heeft de mijter? Wie heeft een topper? Wie heeft een misbaard? Wie heeft een lange baard? Ik zet een groetje bij de open haard. Met een wortel over een appel voor dat lieve paard. Ik zing een mooi lied over Sint en Piet. Zouden ze het horen, want ik zie ze niet. En wie heeft de mijter? Wie heeft een topper? Wie heeft een misbaard? Wie
geweldig hè, hoe dat die persoon met die staf daar staat. Heerlijk hè? Oh, dat vind ik zo heerlijk, ja. Maar zeker. ik zie hier een aantal attributen. Zou je eens een aantal toe willen lichten? Want, Zeker, ja. Want de vaste ingrediënten van de kindervoorstellingen die ik speel is altijd veel muziek, liedjes, interactie en humor. Ah, ja. En nou, die muziek die speel ik op allerlei instrumenten natuurlijk. Ik begeleid mezelf live met veelal op gitaar, omdat dat een makkelijk instrument is waar je mee rond kunt lopen. Maar ook tal van andere instrumenten, zoals er hier een aantal staan. De ukulele, het mini-gitaartje, die altijd bij kinderen tot veel hilariteit leidt, omdat dat een heel grappig klein gitaartje is. Maar als ik hem versterk, en dat doe ik, dan klinkt hij toch al behoorlijk ferm, zeg maar. Ja. Nou, daar hebben we nog wat percussiedingen staan. Een djembe, die ook heel leuk is. Doet het altijd, Doet het altijd. En om vanuit ongesproken, die gebruik ik bijna altijd ongesproken. Dat ik alleen maar speel en dan uitbeeld. En uiteindelijk snappen ze precies wat ze moeten doen. En dan gaan ze mee uitbeelden. Ja. En dan, nou ja, zo ontstaat er dan zoiets zonder dat daar een woord aan te pas komt. Hier staat de Afrikaanse versie van een xylofoon. Ah, ja. Daar rechtsachter, dat is een angklung. Dat is een Indonesisch instrument, gemaakt van bamboe. En als je daar aan schudt, dan... ik zal even een heel klein dingetje laten horen. En het leuke is dat je die ook los kunt halen, die onderdelen, waardoor je die aan kinderen kunt uitdelen en dat ze ook allemaal mee kunnen spelen. Er staat nog een Indiaas harmonium. Dat is een soort kruising tussen een accordeon en een piano. Er zit een blaasbalg aan en dan moet je lucht in pompen en dan kun je daarop spelen. Een bongo. En ik heb hier een grote trom, daar was ik heel blij mee. Die wilde ik al mijn hele leven wilde ik die al. De grote trom, dat vond ik het mooiste onderdeel van de fanfare. Ja. En ergens heb ik die op de kop kunnen tikken. Dus die gebruik ik grif en met veel plezier en met vooral veel geweld. Ja. En hiervoor staat nog een soort zelfgefabriceerd instrument. Dat zijn boomwekkers, dat zijn kunststoffen buizen. En als je daarop op tikt, dan komt daar een klank uit. Door de verschillende grootte hebben die allemaal een verschillende toon. Ja. En die gebruik ik dus ook onder andere allemaal tijdens voorstellingen. Ik heb nog een hele reeks, maar dat past hier niet allemaal in de studio. Dus maar thuis gelaten. Het, ja. De tijd is natuurlijk beperkt, want we kunnen uren praten. Maar je hebt ook nog illustraties als voorbeelden, hè? Ja, precies. Ja, want ik werk dus ook wel als illustrator. Afgelopen tijd staat dat weer een beetje op een wat lagere pitje, omdat dat altijd die 3 elementen, dus kindervoorstellingen, singer-songwriter en illustrator, ja, je moet elke keer kiezen waar besteed ik mijn tijd aan en dat meandert zo'n beetje. Het ene moment ben ik meer met voorstellingen bezig, dan heb ik weer een periode dat ik meer op volwassenen gericht schrijf en dan weer een periode dat het zich voordoet dat ik een vraag krijg of een opdracht krijg en dat ik weer meer met illustreren bezig ben. Ja. En dus ik heb ook een aantal kinderboeken, heb ik de illustraties. Ja, misschien dat je ook een voorbeeld kunt laten zien, ja? Puberteit, dat moeten we allemaal erin, ja? Precies, dat is een verhalenbundel, een Zeeuwse verhalenbundel. En daar heb ik dan dus de cover voor getekend. Van de samensteller van deze bundel, die heeft zelf ook kinderboekenschrijfster. En die heeft dit boek geschreven. En dat heb ik zowel de omslag als binnenin geïllustreerd. En hoe lang ben je nou met zoiets bezig? Met zoiets ben ik denk ik het tekenen zelf ben ik denk ik iets meer dan een halve dag mee bezig. Maar dan is nog het nabewerken en dat is minimaal nog een halve dag. En uiteindelijk eigenlijk met alle voorstudies die ik ook wel maak, ben ik toch wel 2 dagen zoet of zo om zo'n kleurenillustratie te maken. Nou, wat ik ook wel even leuk vind om te laten zien is deze hier zo. De koning van Cabuur. Hè? Ja. Het is van een gedicht dat ik heb geschreven ooit. En die is ook al in een bundel verschenen. En dat gaat over een koning die altijd maar zit te spelen. Of die heel jaloers is op de buren, omdat die zo leuk kunnen spelen met een bruine boon. En hem lukt dat niet. En hij is altijd maar chagrijnig en klagerig. En op een duur besluit zijn volk besluit dan om hem toch eens daarmee op te laten houden. En die verkleden zich dan als spook en gaan 's nachts binnen bij hem. En doen alsof zij een of andere geest zijn. En dat hij dan moet ophouden met steeds maar zuur kijken, anders nemen ze hem mee. Nou, en dat is dan... daar hoort deze illustratie dan bij. En overigens dan even om het verschil te laten zien. Deze heb ik als lijntekening gemaakt en die heb ik digitaal ingekleurd. Oh.
Met de computer dus. En deze die heb ik echt zowel getekend als ook met ecoline en met waterverf en verschillende technieken door elkaar heb ik die ook helemaal gekleurd. Ja, precies. Dat is eigenlijk wat ik tegenwoordig gebruik ik dat vooral. Maar als het voor andere doeleinden is, bijvoorbeeld voor zo'n vlag als hier achter hangt, zeg maar, die maak ik ook zelf. Of in ieder geval, ik teken ze zelf, ik laat ze drukken. Ja. Dan gebruik ik wel, omdat dat helderder kleuren zijn, dat het er beter uitkomt, gebruik ik gewoon de digitale kleurbewerking, zeg maar. Ja, dat waren dan de illustraties, of heb je nog meer? Nou, ik heb hier nog eentje, die vind ik ook wel even leuk om te laten zien. Ja, moet ik even dit eraf halen. Ja, improviseren. Dat is een illustratie bij een verhaal dat ik heb geschreven, wat een onderdeel is van een voorstelling over een kalf. En nou, dat is eigenlijk wel een volledig boek is dat. Bijna, een prentenboek als het ware. Maar dat heb ik dan zo laten afdrukken, omdat tijdens een voorstelling, als ik hem buiten speel, gebruik ik deze afdrukken. En anders dan projecteer ik ze digitaal als ik binnen speel met een projector op een groot doek. En daar vertel ik dan het verhaal bij over het kalfje Leentje. Ah, ja, precies. Mooi. Ja. Dat waren de illustraties? Nou, ik wil nog als laatste ja, natuurlijk. eventjes laten zien. Ik dacht, dat is wel leuk om dat proces misschien even te laten zien. Ja. Van, uiteindelijk is, even kijken, dan moet ik even de juiste eruit plukken met de eindversie. Die heb ik hier zo. Ja. Dat is een verhaal over een haantje dat niet zich zo gedraagt als zijn vader zou willen. Dat haantje, dat blijkt uiteindelijk homofiel. En papi is het daar niet mee eens. En die vindt dat hij zich een beetje mannelijker moet gedragen. En eigenlijk wil dat haantje wil op ballet. Maar die moet van papa op voetbal. Oh ja. En dan uit dat zich hier. Maar voordat ik dus dit figuurtje zo heb... heb ik daar heel veel voorstudies zeg maar voor. Waarbij ik ga proberen hoe dat haantje er allemaal uit zou kunnen zien. En hoe al die veertjes moeten vallen. En ook van hoe die vader, hoe die er dan precies uitziet. En wat nou de verhoudingen zijn van een kip. En hoe die dat tot elkaar verhoudt. En zo ben ik, soms ben ik 2 dagen bezig om zo'n figuur helemaal uit te werken. En uit te proberen hoe die ook in verschillende houdingen eruit ziet. Voordat ik hem ineens op papier heb. En dat komt eigenlijk, natuurlijk is dat een gebruikelijke procedure bij tekenen. Maar ik wil, als ik uiteindelijk de tekening maak, de illustratie maak, weiger ik om met potlood te werken. Ik wil in 1 keer, ik teken met pen. Dus die moet in 1 keer goed zijn. Oh. En als het mislukt, dan begin ik gewoon volledig vooraan. Ik ga niet zitten gummen en dan een lijntje aanpassen. Het is of het is het niet, zeg maar. Maar dan moet je natuurlijk wel het zo goed in je hand hebben zitten, de bewegingen en de vormen, dat je hem ook ineens eruit kunt gooien. Nou, knap hoor, ik zou het niet kunnen. Maar ja, goed, dat is jouw talent natuurlijk. Waar ik me graag mee bezig ga, dat in ieder geval. Dan songwriter? Ja, dat is natuurlijk het derde spoor. Dat sluimert eigenlijk al sinds ik kinderliedjes schrijf. Overigens wil ik maar nog even over zeggen dat ik heel veel van die kinderliedjes, want ik heb er inmiddels tegen de 300 geschreven. En een groot deel daarvan, die heb ik ook op mijn website gezet. Met een database waarbij die gewoon doorzocht kan worden op leeftijd, op wat voor soort liedje het moet zijn, waar het over moet gaan. En dan krijg je dat zo boven. En dan kun je helemaal gratis luisteren. Nou, dat klinkt goed. Wat is de website? Ja, de website is teldamen.com. Okay. En daar kun je dat allemaal op terug zien en vinden. Ja. Ik had trouwens, bedenk ik nu, als er tijd voor is, ik had nog een paar digitale illustraties. Ja. Ik weet niet of die nog even ingegooid kunnen worden. Ja, dat is om eventjes wat te laten. Ja, ik zie daar komen ze al, hè? Precies, even in de microfoon dan, even toelichten. Ja. Ja, dit zijn ook met de ecoline. Dat vind ik wel zelf al sterke sfeer. Beelden waarbij emotie natuurlijk ook weer een belangrijke rol speelt. Dit gaat over een zonnebloem. Een verhaal dat ik overigens niet zelf bedacht heb. Dat heb ik geschreven of getekend bij een verhaal wat een schrijfster uit Noord-Holland, kinderboekenschrijfster, heeft gemaakt. Knap, een zonnebloem die haar haren vallen uit. Pluizenbolde haren vallen uit. En ze kan zich niet neerleggen bij de veranderde leeftijd. Ook omdat de man er een beetje lullig over zit te doen. Zeg maar. Oh ja, klinkt vertrouwd. Dit is van diezelfde schrijfster een verhaal over een lieve heersbeestje zonder stippen en een egel zonder stekels. En die zich op een duur helemaal het lazarus schrikken omdat er een enorm hard kabaal aankomt. Dat is dit punt in het verhaal.
En dan drukken ze zich plat op de grond. Dus dit is de platgedrukte egel. Ja. Dat had ik zelf ontzettend veel schik in om sowieso de vorm te ontdekken van een egel zonder stekels. Dat viel al niet mee. Want die wordt toch al bepaald tussen stekels. En dan dus ook nog platgedrukt laten liggen. En dat dan aannemelijk eruit laten zien, zeg maar. Ja, ja. Dus, Het is gewoon een feest om hier naar te kijken, toch? Ja. ik kom er zelf ook al met veel plezier. Ja, en dit is de liedjes die ik uitbreng, die moeten natuurlijk ook een cd-cover hebben of een single-cover. Die teken ik ook zelf. Nou, dit is vanzelfsprekend een liedje over het boodschappen doen in de winkel, een kinderliedje. Ja. Ik geloof dat ik er nog een cover heb. Ja, dit is van een liedje over het circus, wat zich daar allemaal afspeelt. En dit is van de poster die ik heb getekend bij die voorstelling waar we een fragment van zagen met die fanfare. Oh ja. Dit is zeg maar de poster Koninklijk die daar... Orkest. Een Koninklijk Orkest. Dus de Ja, poster dus die daarbij. illustratie doe je dan zelf? Ja. Ik heb een tijd lang ook een strip getekend. En dat was dan De Beste Stuurlui. En dat zijn dan 2 oud-vissers die daar op zo'n bankje aan de kade het hele leven over alles zitten te klagen en alles beter weten natuurlijk, zoals dat hoort. En deze vond ik wel aardig, omdat ik mezelf daarin gefotoshopt heb, zeg maar. Maar het is uit het leven gegrepen, hè? Want het gebeurt natuurlijk nog vaak, hè? Tuurlijk. De beste stuurlui staan aan wal. Zo is het, zo is het. Ja. En er zijn er wat pikantere. Ik heb ook een tijd lang cartoons getekend. Ik zal het niet voorlezen, maar... Lees maar niet voor. Nee. Maar daar hou ik van dat natuurlijk bij kinderen kun je, nou, dan heb je toch een reserve, hè. Ja. Al mag het er ook wel stout zijn, maar deze kant, die kan ik hierin lekker me volle in uitleven. Dat het allemaal een beetje stout en een beetje fout mag zijn. Nou, daar heb ik ook een tijd lang bij deze tekeningen wel bij de actualiteit aangesloten, zeg maar, als satirische cartoons bij het nieuws. Maar ook gewoon algemene beschouwingen, zeg maar, van het leven. En in ieder geval, deze heb ik ooit eens gemaakt op een Koninginnedag toen nog, of Koningsdag wel, over de vrijmarkt, hè, wat zich daar allemaal staat aan te bieden of op te dringen, zeg maar. Ja. Geeft u niets, dan ga ik er ook nog bij zingen. Leuk. Ja. Zombert. Ja. Zompert, ja, onder die naam had ik dat heb ik die gedaan. Ja. Ik denk dat dat ze zijn. Oh, nou is mooi. Ja. Goed, gaan we dan naar die songwriter? Nou, daar zijn we eigenlijk wel nou vanzelf een beetje aangekomen bij de volwassenen, zeg maar. En goed, dat doe ik dus ook al sinds ik liedjes schrijf ik ook voor volwassenen. En dat repertoire groeit heel langzaam. Dat doe ik eigenlijk meer op aanvraag. Als ik voor een gelegenheid gevraagd word, dan schrijf ik daar een nummer voor. En op die manier groeit dat steeds uit. En in tegenstelling tot de nummers voor kinderen die vaak en kort zijn en een heel concreet onderwerp hebben waar het over gaat, zijn de nummers die ik voor volwassenen schrijf, zijn vaak wat, zonder hoogdravend te willen klinken, maar wat filosofischer. Of gewoon vaag, zo kun je het natuurlijk ook noemen. Maar die hebben meer een soort algemeen thema en daar meander ik textueel gezien een beetje omheen. En wat mijn belangrijkste insteek daarbij is dat ik dat de samenhang tussen tekst, de sfeer van de tekst en de muziek, waarbij de muziek, vaak gitaar, mondharmonica soms erbij, ondersteunend moet zijn voor de tekst, de sfeer van de tekst, zeg maar. Die draagt de tekst als het ware. Dus dat moet op die manier één geheel vormen. En dan is het voor mij een nummer waar ik mee uit de voeten kan en waar ik graag mee naar buiten treed. Nou, de kijkers zijn benieuwd, denk ik. Een fragmentje van het nummer Ontsluier de Nacht. Oké. Ontsluier de nacht, draag me naar het ochtendlicht. Leid me door de duisternis, tot voorbij de einde, waar de zon de morgen baart. Mijn ogen gesloten, zwerf ik in verbeelding, gevoed door de fluistering van wind. En streling van wellend water drijf ik weg op zinnenbeelden
verweven met wat om mij heen in stilte voortbestaat. Gevat in bast en nerven vloeien eindeloos verhalen, telkens weer opnieuw verteld in inkt die nimmer droogt. Nou Tel, jij zou ook nog live willen zingen, maar ik denk dat de mensen maar moeten komen kijken. Heel graag, precies. Ja. Vind je het ook niet? Vind ik een prima plan. Overigens moet ik daar wel even bij zeggen, stel je voor dat ze wat van het laatste fragment iets willen zien. Ja. Die heb ik ondergebracht onder een andere naam. Ja. Dus die website daarvan is Tel met een Griekse ei. Dat is dan de artiestennaam waar ik dat onder doe. Telspeelt.nl. En daar kunnen ze andere nummers terugluisteren en ook alle informatie vinden over de voorstellingen en optredens die ik geef. Nou, lijkt me een mooie afsluiting. Nou, Prima. hartstikke bedankt. Jij ook bedankt. Dat je gekomen bent en voor je het met toelichting plezier gedaan. natuurlijk. Beste kijkers, dankjewel dat jullie allemaal weer gekeken hebben en geniet ervan. Jullie weten de weg te vinden nou naar Tel Dame, een veelzijdig man uit Breskes, hè, begrijp ik hè? Ook dat. Ook Ja. dat.